Het is woensdagmiddag 10 december en we staan bij Fork City, waar de jonge figuranten uit Juf Raaksel deel 3 feestelijk arriveren in de originele filmbus. Over de rode loper gaan ze de bioscoop binnen voor hun speciale première. U heeft het mede georganiseerd. Hoe was het om dit te doen? Ja, superleuk. En we wilden toch graag de kindjes allemaal in het zonnetje zetten. Dus dan weet je wel waar je het voor doet. Dus het was wel iets meer werk dan ik had verwacht om het te organiseren. Maar ik vond het erg leuk om te doen. Ja. Zoals wat? Waarom was het zoveel werk? Ja, omdat je toch met heel veel gezinnen te maken hebt, heel veel wensen. En ja, qua communicatie is het dan ook niet altijd heel makkelijk. Maar ja, je wilt natuurlijk alles heel goed geregeld hebben. En er kwam ook steeds meer bij, een bus erbij, een rode loper. Dus ja, het werd steeds specialer eigenlijk. Ja, het is wel heel speciaal om de originele bus te krijgen. Ja, dus daar zijn we ook heel trots op. Want dat hadden ze niet bij de echte première van Juf Raaksel en wij hebben ze wel. ja. Denkt u dat er in de toekomst wel een toekomst zit voor de kinderen voor te acteren? Ja, absoluut. Het zijn allemaal talenten. Stuk voor stuk hebben ze het super gedaan. En ik ben heel benieuwd naar de film dadelijk. Ik vond het superleuk en ook wel heel spannend. Ja, het was een hele bijzondere ervaring. En hoe was het om met bekende acteurs en actrices te werken? Ja, dan voel je je gewoon speciaal, heel bijzonder. En gewoon, ja. Hoe waren ze in het echt? Was Juf Raaksel, dat is Nicolette van Dam, hè? Hoe was die in het echt? Is die ook zo naar? Nee, ze is super lief. En ze heeft een dikmaakpak aan op de set. Ze is super dun in het echt en heel erg aardig. Dus ja, dat is wel heel grappig om te zien. En meisje Jamila is ook super lief. En ik wist helemaal niet dat ze uit Amerika kwam. Dus super cool om dat allemaal te weten dan. Ja. En zou je dat ook in de toekomst verder willen doen? Ja, ik ben ermee bezig. Ik doe nu al toneelspelen. Dus ja, ik vind het wel super leuk, ja. Ik heb als figurant gespeeld. Ik moest zo op de achtergrond een beetje rondlopen of ja, een beetje rondlopen en achter een beetje de hoofdrolspelers kijken en zo. En hoe ben je ertoe gekomen om dat te doen? Ik kon me via school, via een schoolapp, kon je opgeven en moest je een foto sturen en dan kon je uitgekozen worden. En daar ben ik door uitgekozen. Ja, en hoe ging dat tijdens de opnames? Ik vond het heel leuk en het ging ook redelijk goed. Het was wel spannend. Omdat het natuurlijk de eerste keer was dat ik het gedaan had. Ik hoop wel dat ik het vaker kan doen. Als een echte première sta je er als een diva op met hele mooie bloemen. Hoe voel je je nou? Ik voel me echt beroemd. Echt heel erg vereerd. Ik vind het ook een beetje spannend, maar ja. Dat hoort er allemaal bij, is leuke spanning. Je gaat dadelijk naar binnen, ga je die film kijken, dan ga je jezelf terugzien. Hoe vind je dat? Heel spannend, maar ook denk ik heel leuk. Ja. Heb je jezelf al in de trailer gespot? Ja, heel klein beetje. Je komt net voorbij? Ja. Wat waren je mooiste momenten tijdens de filmen? Ja. Alles eigenlijk. Ik vond het superleuk. En met wie zou je nog het liefste willen samenwerken als acteur? Jamila. Ja? Die was lief? Ja, heel lief. Stomme frikandel. Jij weet dat ik alleen maar dingen uit jouw neus eet.